beland. Dat wil zeggen, het clubkampioenschap van de gymnasten die de basisgroepen vormen. En dat betekent dat het kampioenschap wordt wel heel hard klinkt. Maar voor ons is het vooral een toets om te zien wat hebben we nu allemaal geleerd aan de gymnasten en wat hebben die nu verwerkt. Dat wordt door de lesgevers voorbereid en het zijn andere trainers die dat gaan evalueren. Dus niet dezelfde trainers die de evaluatie maken, maar de trainers die hier niet werken met deze gymnasten, die maken de evaluatie. Zodoende dat de trainers die altijd aanwezig zijn op de trainingen, dat die dat ook nu vandaag gaan doen, de gymnasten helpen daar waar het nodig is. Als u straks wil applaudisseren, roepen, dat kan allemaal. Tieren daarentegen, nee, liever niet, want dat zou misschien wel heel veel de gymnasten afleiden. Dat gaat al een spannend moment worden, want anders zitten jullie nooit in deze zaal. Jullie zitten daar in de cafetaria, kan je toekijken, maar je bent hier nooit. Dus voor deze gymnasten, voor de ene zal dat helemaal geen rol spelen en de andere zal daar juist door geïmponeerd zijn dat er hier mensen zitten te kijken die er anders nooit zitten. Dat is nu eenmaal een spannend moment als je een wedstrijd doet, want je kan niet meer terug. Het is niet dat je daarna kunt zeggen, oei, ik heb het eventjes niet helemaal juist gedaan, of was het nu wel juist, ik ga het opnieuw proberen. Dat is er niet, dat is ook niet een toets op school, dan kan je ook niet zeggen, ah ja, maar morgen zal ik het opnieuw doen, en misschien is het dan wel beter, of anders dan de dag daarvoor. We hebben aan al deze gymnasten hebben er straks ook een medaille, want die zijn allemaal kampioen op zichzelf. Dat is sowieso. Ik heb hier ook nog een wisselbeker staan en die wisselbeker die mag je 1000 jaar hebben, houden, voedsel, helemaal in orde brengen als je die wint. En die wisselbeker gaat niet naar degene die de beste oefening turnt, of de moeilijkste oefening turnt, maar alleen degene die de beste oefening turnt, op zijn niveau of op haar niveau. Dus dat betekent, dat kan perfect een koprol zijn. Dus straks bij de volwassenen hebben we flikvlakken en salto's gezien. Mogelijk waren die supergoed uitgevoerd, misschien ook niet. Dat heeft de jury beoordeeld. Maar iedereen komt in aanmerking. Straks hebben we nog kleinere kinderen die gaan turnen. En als die een goede koprol maken en die wordt heel goed beoordeeld, dan kunnen die ook de wisselbeker winnen. Dus dat betekent niet, degene die de moeilijkste oefening turnt, gaat met die wisselbeker aan de haal. Wel degene die de beste uitvoering van zijn oefening turnt, die kan die wisselbeker